De meeste mensen vinden bijen wel eng, maar wij niet. Onze bijen steken niet, Stefan, toch? Want de mensen vinden de bijen eng omdat ze kunnen steken, maar ze steken ons toch nooit? Bijna nooit. Nee? Nee. Nee. Dus je vindt hem wel aardig veilig? Ja, Ja. tuurlijk. Wat bedoelt? Ja, dit is een heel mooi raampje, maar achter elk gatje komt dus een jonge bij uit. Dit zijn alweer bijen in wording, zeg maar. Babybijen. Ja, alleen nog ze zijn direct lieke groot dat ze geboren worden. Dat is het verschil bij de meesten. Die hebben dus net hele wiese bijkers en dat ze later groter worden. Nee, ze zijn direct lieke groot als volwassen bijen. Zo'n aparte bevalling worden dan dus. Ja. In die hele massa bijen van 3000 is er maar één san, de koningin. Het achterlief is langer, dat is het enige verschil eigenlijk. En met het achterlief laat die koningin oikes in elk gatje. Hier hebben we dus een koningin die het uitvlijt is uit een groot volk, maar wel 20.000 bijen. Maar dat is het jouw kost, hoor? Uit mijn kast, dus ik probeer hem te vangen. Hoe vang je 20.000 bijen? Ja, nou dat. Dus ik probeer hem met een schep, korf heet het dan in het Nederlands. Het is wat de vorm van vroeger zat erbij en toen leefden in koren zitten ze toen. Dit is wat een lietsere koer, maar die is geschikt omdat hij een goed model heeft om een ruk aan die takken te jan. En dat de meesten er dan maar in zitten. En de koningin zit er vooral bij. Dan kan ik hem dus op een kop daaronder bij de stien zetten. Dus het wordt een hekelputje? Ja, het is altijd even een linkputje van die bijen. En dan val ik een groot gedeelte vaak naast de koer. En die beginnen bij je op te rennen. Dus dan, je moet voorzichtig en toch snel handelen. Nou, op hoop van zegen. Jammer. Ja. Gaat-ie hoor. En nou proberen ze volle mogelijk in te krijgen? Ja. Dat de kans zo groot mogelijk is dat de koningin erbij zit. Want dan is er al je wel in. En Reekter heeft een hekel aan. Ze worden wel een beetje zagrijnig, zou die hebben. Ja, maar dat komt ik door de massa die het vleenen vanzelf. Want ik heb nog geen sterk hand, dus... Een bij die wil altijd hangen, die wil net op een grond zitten. Dus zij hebben de neiging om alweer in die koer hangen te gaan. De kans is toch vrij groot dat er wel bij zit, ja, de koningin. Voorzichtig zijn. Ik zie de koningin hierin. Ja, zo, die gaat er. Ja, juist. Dus dat komt wel goed. De missie is geslaagd, ja. Maar in een uur dan zit ze er al hier in. Fly away, leave it all behind. I could take a train, but I would rather fly. I could escape through the window of my mind, but I would never leave
Als ik aan het freerunnen ben, dan voel ik me vrij. Als ik over een muurtje heen spring, ik maak er salto vanaf, ik voel me gewoon, het is eigenlijk freedom. Ja, het verveelt eigenlijk nooit. Nee, het is meer het is, gewoon, overal zie je wel weer een nieuwe uitdaging in. Als je een trick onder controle hebt, kan je weer aan iets nieuws werken en weer, nieuwe doelstellingen voor jezelf maken. En de kick ook. Ja. Adrenaline, ja. I've seen the place where the broken people hide. I wanna know love before I die. Open the window. Open the window. Schaafwonden, kneuzingen, maar daar blijft het wel bij eigenlijk. Ja. Wonderlijk. Ja, man. Veel trainen. Ja? Ja, veel oefenen. Heel veel in een veilige omgeving trainen, in gymzalen, op gras. En pas als je daar goed kan, dan gaan we echt op straat bezig. Maar hoe bedenk je dat elke keer dan, die tricks? YouTube. Ja. YouTube, verhalen van andere vrienden die het ook doen. Nou, die komt dan weer met iets nieuws, ga je dat bekijken op YouTube en ik denk van die wil ik ook wel leren. Ga je tutorial kijken op YouTube en zo leer ik het eigenlijk wel. Ja. En ook heel veel tips van elkaar. Ja. Waarom ik het zo serieus neem is eigenlijk wel omdat ik steeds verder wil groeien. Ik wil verder gaan met lesgeven, wat we nu ook al doen. We geven nu les in Veenwouden, Dokkum en Oldermarkt. Ja, ik wil uiteindelijk wel beroemd worden, wereldwijd. Doe maar. Ja, ik denk dat... Ja, het is echt nog het groeit echt nog. Dus we staan nu een beetje in de kinderschoenen, het hele freerunnen. Ja. Maar we verwachten wel dat het binnen een paar jaar toch wel groter gaat worden. Het wordt steeds bekender. In Hollywoodfilms zie je nu ook steeds meer freerunning. Dus er is nog genoeg. Het is een kleine markt en er is nog genoeg te bereiken. Dus ons doel is zeg maar om een soort van parcours freerunningsschool op te zetten. Dus gewoon bijvoorbeeld een oud pand te gebruiken en daar gewoon een heel parcours in bouwen. Zodat gewoon iedereen mee kan trainen, we daar les kunnen geven. En gewoon zoveel mogelijk met de jeugd bezig zijn met freerunning en parcours. Het gewoon bekender maken onder de jeugd.